In Friesland wordt van alles dienen om faillissementen vat te komen. Zo kon de thuiswerkende krachtcoach Heidi Dauma ook voorkomen dat ze in de bijstand kan. Vooral omdat ze help kregen van de Friese Zaak. Een organisatie van gemeentes, NHL-studenten en het ondernemersklankbord. Die het ondernemers begeleidt. Wat weer de reden daarvoor? Onder andere dat ik ging scheiden en in een nieuwe situatie terecht kwam. Een nieuw huis, huurhuis, toch een andere situatie. Ik was geen kostwinner op dat moment. Dus je woontjes helemaal zelf doppen met een huis. Dat was het eigenlijk. Ik had geen zicht op mijn financiële situatie. En ik wist niet hoe het komt. Ik dreigde eigenlijk richting de bijstand, in de bijstand te komen. Als ondernemers, als het de administratie al niet goed op orde hebben bijvoorbeeld, dan hebben ze geen zicht op hun financiën, waardoor uiteindelijk problemen ontstaan. En wat de Friese Zaak onder andere doet, is de financiën samen op orde zien te krijgen. Eventueel natuurlijk ook met een accountant of met een boekhouder. En daarnaast krijgen ze ondersteuning, begeleiding door iemand van de ondernemersklankbord, een adviseur van het ondernemersklankbord Friesland. Wij verwijzen best wel veel mensen door en ook veel ondernemers. En je ziet ze hier best wel vaak naar boven lopen en er zijn veel gesprekken met adviseurs. De meeste faillissementen en ook delgong vinden plak in de handel en de financiële dienstverlening. Die sectoren binnen goed vertegenwoordigd in Friesland. De Kamer van Keephandel denkt dat de positieve trends terugzetten zullen. En ook Heidi Dauma is optimistisch. Dan ben we ongeveer een jaar later. Hoe gaat dat nou? Ja, goed. Ik hou mijn broek op en ik ben nog steeds groeiende eigenlijk. Het gaat eigenlijk boven verwachting. Ja, het loopt steeds voller eigenlijk. Ja. Dus van 3 in de bijstand naar een redelijk succesvolle toekomst. Ja, absoluut. Ja.